The climate is changing, and the weather is getting more extreme. The world is suffering from drought, heat stress. Together, we look at the solutions to act in order to adapt to the changing climate. Wateroverlast, droogte en hitte, dat zijn effecten die we zien op internationale schaal in het stedelijk gebied. In Groningen, the Netherlands, we will kick off the Open University on Climate Adaptation. Dus groen heeft gewoon een positief effect op ons leven, op zoveel facetten. To share our knowledge on the topic. Ik heb dus vertrouwen in dat die jeugd iets gaat betekenen voor onze toekomst en ons uiteindelijk zal redden. Join our digital world on the 22nd of January. Allemaal afgedankt denim. We hebben daar een waanzinnige mooie modelijn van gemaakt. Where we will work, think and act on climate adaptation. De wereldbevolking is natuurlijk mega aan het groeien. En we hebben eigenlijk allemaal recht op gewoon goed leven. En op het moment dat jij iets doet vanuit het idee, ik maak de wereld hier beter mee, dan voelt dat goed. Together with Nobel Prize winner Ban Ki-moon. On climate adaptation in the Dutch city Groningen. Deep adaptation guru Jem Bendel. World famous and climate conscious DJ Sam Feldt. And many, many more. Go to climateadaptationgroningen.com.